De peeskedagen, dat zijn altijd van die momenten, dan komt het even weer om. Vooral wij ben eerste peeskeman, die ben wij toen roemen. Nou ja, dat zijn dagen die blijven. Ik vermoed mij ga ik het er ook wel gewoon. Hij zit in dat al dagen bij die is, maar vooral deze tijd. Op 24-jarige leeftijd zocht Kees Boersma in april 2001 dat zijn bedrijf rommen wordt. 200 besten, nu liep je de crisis net. Het liet nog heel iets sporen na. Hier krijg je dat bericht dat het hier is. Nou, dan maak je een lietse week terug, boertje. Je maakt dan in de achterholen weten dat de boel roemen worden maar. In die weken is een heel prettig afspelen, maar overheid en de boeren. En de boel is roemen en dan moesten we 2 weken de boel ontsmetten en scheermaatje. En 2 maanden later ben we weer opstart. Goeien en welkom bij Joert. Tonglier in Friesland. Het is er 4. De veeziekte is opdoekt op een bedrijf uit Ieën. Het bedrijf is rommen en hetzelfde zal gebeuren met boerenbedrijven in een straal van 2 kilometer om het bedrijf heen. Het nijs is oeral inslaan als een bom. De inwoners van Ieën binnen verslaan. Net alleen van de boeren had het nijs een grote impact. Beste dokter Egberink helpt alle boeren bij het proces van het romjen. Een zwiere tijd, maar net alle aantenkens binnen negatief. De onderlinge verbondenheid of zo die toen is ontstaan tussen de mensen. Van nou, we moeten dit aanpakken. Wat mij ook is bijgebleven is het oneerlijke. Ik vond het oneerlijk. Vooral ook naar die beesten toe, maar natuurlijk ook naar de mensen toe. In landen onder de randen van Europa besteedt MKZ nog heel tijd. Doch stinkt Egberink dat een nieuwe crisis voor eerst uitbloot. Kijk, we hebben op het moment een ontzettend goede monitoring op wat er het land in en uit gaat. Zeker wat betreft het levende vee. Kijk, maar als er toch mensen zijn die op onvoorziene momenten wat eten of vlees meenemen uit gebieden waar Mond en Klauwzeer heerst, ja, dan kun je het virus hier zomaar weer binnenkrijgen.